Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht van Zijne Majesteit Friesland, die 300 kilo cocaïne heeft onderschept. Dat bericht kregen we vanochtend binnen. Het stationsschip Zijne Majesteit Friesland heeft weer drugs onderschept in het Caribisch gebied. Dit keer ging het om 318 kilo. Het was al bij een actie op 18 augustus, maar het is vandaag bekendgemaakt. En het is ondertussen al de 8e keer dat het schip beet heeft. Het stationsschip zag op de bewuste avond in de Caribische Zee een verdacht vaartuig, een zogenaamde Go-Fast, waar 2 onderscheppingsboten op werden afgestuurd. Er ontstond een achtervolging. Daarbij gooiden de smokkelaars de pakketten overboord. En de achtervolging werd gestaakt waarna 318 kilo cocaïne kon worden opgevist. En die drugs is voor vernietiging overgedragen aan de Amerikaanse kustwacht. En alle huizen zijn weer aangesloten. Dat is goed nieuws, want Curaçao heeft afgelopen woensdag een groot deel van de dag zonder stroom gezeten. Rond 3 uur 's ochtends viel de stroom uit. Gedurende de dag werden huishoudens weer aangesloten. Zo was om 4 uur 's middags 20% van de huishoudens weer aangesloten. Rond 7 uur 's avonds 60%. Lange tijd bleef Bandabau zonder stroom, maar om 11:15 werd bekend dat alles van Fontein tot Westpunt was aangesloten. En om 1:09, 22 uur na het uitvallen van de stroom, waren alle huishoudens weer aangesloten. Punda, Emmastad en bepaalde delen van Jan Thiel die moesten tot heel lang wachten tot ze weer stroom hadden. En daarmee is het natuurlijk een bijzondere, vervelende gebeurtenis geweest. Aqualectra heeft uitleg gegeven. Daarbij werd gezegd dat het uitval te wijten is aan een plotselinge verandering van de windsterkte. Hierdoor wijzigde het voltage op het netwerk zo sterk dat de stroominstallaties op het eiland 1 voor 1 uitvielen. Steeds meer stroom op Curaçao wordt via windmolens opgewekt. Maar het feit dat het uitviel en daarna 22 uur duurde voordat alles weer aangesloten was, heeft veel vraagtekens opgeleverd. En Anton Kaspersen zet die vraagtekens. De voormalig directeur van Aqualectra heeft kort na de persconferentie van gisteren verschillende vragen laten weten. Hij heeft op Facebook een stuk geschreven waarin hij stelt dat de wind niet de bepalende factor kan zijn geweest voor de stroomuitval van gisteren. En volgens hem moet er op een andere manier voorbereid zijn op het feit dat we niet nog een keer met zo'n blackout komen. Het feit dat het nog steeds niet is hersteld. Op dat moment, gisteren duurde het al heel lang voordat alle huishoudens waren hersteld, is volgens hem te wijten aan onvoldoende betrouwbare productiecapaciteit. Ook laat hij weten dat er op een andere manier met de gegevens moet worden omgegaan. Zo hadden met een redelijke nauwkeurigheid kunnen worden voorspeld hoeveel stroom de mensen nodig hadden in deze periode. En dan zou je beter kunnen inkopen. Dat is goedkoper dan een samenleving bijna 24 uur zonder stroom te laten zitten. Hij zegt dat hij geen kritiek wil leveren, maar wel veel vraagtekens zet bij de uitleg die er is gegeven bij de persconferentie. En hoopt dan ook dat er snel maatregelen worden genomen om te voorkomen dat we nog een keer met zo'n blackout zitten. Scholen ook weer dicht vandaag. Dat heeft de minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, minister Citré van Heijdorn, gisteravond laten weten. Vanwege de aanhoudende problemen met de elektriciteitsvoorziening is besloten dat ook de scholen vandaag dicht blijven. Voor morgen is er nog niks bekendgemaakt, maar als de stroomvoorziening stabiel blijft, kunnen we ervan uitgaan dat de scholen morgen weer open gaan. Maar de officiële bevestiging is nog niet gekomen. CMC draait gewoon door. Dat heeft het Curaçao Medical Center laten weten. Gisteravond om 10 uur draaide het nog volledig op generatoren. De beschikbare energie werd geprioriteerd en verdeeld over alle essentiële afdelingen. Vandaag zijn alle afspraken, polykliniekbezoeken, behandelingen en operaties gewoon volgens planning
door aan het gaan. Dat heeft het ziekenhuis laten weten. Het vroeg dan ook patiënten zich op tijd te melden, zodat alles goed weer kan verlopen. Advocaat Silveran heeft veel kritiek op het OM. Gisteren was er een ruimte voor de advocaten van Miguelangelo Lo Martinez, de leider van de politieke partij CEM, die eerder te horen kreeg dat het OM 8 jaar gevangenisstraf tegen hem eist vanwege verschillende drugstransporten. Gisteren was het ruimte voor de advocaten en die namen de tijd om aan te geven dat in hun ogen het OM niet correct handelt in de zaak met Miguelangelo Martinez. Op 27 oktober zal de rechter uitspraak doen. De rechter heeft zijn tijd genomen, maar volgens de advocaten Pepi Silveran en Marije Vaders zou er heel kritisch moeten worden gekeken naar de bewijsstukken van het Openbaar Ministerie. Zo zou er heel veel eigen mening en vertalingen die verkeerd zijn zitten in het nalezen van de gesprekken die Martinez heeft gevolgd. Ook zijn heel veel zaken via Sky ECC gegaan. Dat is een systeem waarbij in eerste instantie mensen met elkaar kunnen praten zonder dat het nageluisterd kan worden. Maar dat is toch door het Openbaar Ministerie gelukt. Maar het heeft zijn nadelen, vooral omdat je alleen maar één kant van het verhaal hoort en dus niet de reacties van de andere kant. En dat kan tot foute interpretaties leiden, zo zeggen de advocaten. En dat is ook moeilijk om als bewijs te gebruiken. Zoals gezegd, 27 oktober of eerder, als de rechter dat bepaalt, krijgen we de uitslag. UOC wil medische faculteit, dat zei rector magnificus Stella van Rijn in het programma, de podcast Tresor Cugino. Ze gaf aan dat de UOC de afgelopen jaren enorm is uitgebreid. Er zijn nu 5 faculteiten, vergeleken met vroeger 3. Ook zijn er binnen elke faculteit meer verschillende studierichtingen, maar er is nog steeds een faculteit in ontwikkeling en die is in de medische richting. Deze moet nieuw leven ingeblazen worden, niet als traditionele medische faculteit, maar met de focus op gezondheid, meer preventief en inclusief. Aldus Stella van Rijn in het programma met Gino Bernardina, dat u op de website van Extra nog kunt nakijken. Ze gaat in op heel veel aspecten van de universiteit, maar ook komen er allemaal andere interessante onderwerpen naar voren. Dit was het belangrijkste nieuws van Extra Journaal van vandaag. We hebben even een break en daarna nog meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Aruba. Daar heeft de rechter bepaald dat de nieuwswebsite 24 Hora moet rectificeren. Het gemeenschappelijk hof van justitie heeft al eerder deze maand bepaald dat de oud-minister van Onderwijs en Sport, Andy Cruz, in het gelijk moet worden gesteld in zijn zaak tegen nieuwssite 24 Hora. Cruz had geklaagd over artikelen waarin stond dat hij en zijn familie zich hadden verrijkt met geld van de stichting Lotto Pa Deporte. Volgens het Hof zijn die passages feitelijk onjuist en schaden ze de goede eer en naam van Cruz. Daarom moet binnen een maand een rectificatie worden geplaatst op de website. En in die rectificatie moet worden opgenomen dat Cruz nooit strafrechtelijk is veroordeeld en dat eerdere civiele procedures niet hebben uitgewezen dat hij zichzelf of zijn familie zou hebben verrijkt.
Kroes mag er zelf voor kiezen de rectificatie wel of niet te laten uitvoeren. En op deze manier is een einde gekomen aan een zaak van de oud-minister tegen de website. Kroes was, toen het speelde, deze zaak, deze artikelen, was die minister van Onderwijs en Sport tussen 2021 en 2024. Nu is hij statenlid op Aruba. Blijven nog even op Aruba, want daar wordt nader gesproken over het ambitieuze herbebossingsproject. Zoals u weet heeft Aruba het plan opgevat om met 100.000 bomen in 4 jaar te planten. Dit richt zich op praktische. Het is duurzaam voor Aruba dat op deze manier meer aandacht wil besteden aan het milieu. Maar het warme en droge klimaat van het eiland maakt het project uitdagend. Daarom wordt er gesproken over de wijze waarop deze bomen kunnen worden, water kunnen krijgen. En hoe men dat kan doen zonder dat dat weer een groot probleem wordt. Zo zal er onder meer gerecycled water uit de zee moeten komen. En dan moet er worden gedacht aan 3000 kubieke meter gerecycled water per dag. Om te zorgen dat deze bomen water krijgen. Dan gaan we naar Bonaire, want daar is een zoektocht naar een dolfijn begonnen. Natuurorganisaties Tinapa en Blue Defenders doen een dringende oproep aan duikers en duikscholen op het eiland. Afgelopen tijd is er in het zuiden van Bonaire een jonge, solitaire dolfijn waargenomen. Om het welzijn van het dier te waarborgen vragen de organisaties iedereen die de dolfijn tegenkomt om dit zo snel mogelijk te melden. Op die manier kan er zeg maar een beeld worden gevormd van het feit dat die dolfijn daar is. Maar er moet worden voorkomen dat het leven van de dolfijn wordt verstoord. Dat kan namelijk leiden tot stress en schade voor het jonge dier. Op die manier proberen ze in de gaten te houden hoe het met de dolfijn gaat. Dan nog internationaal nieuws, want in het Mexicaanse parlement zijn 2 senatoren nogal slaags geraakt met elkaar. Het gaat om Gerardo Fernández Noroña van de regerende Moreno-partij en Alejandro Moreno van oppositiepartij PRI. Ze raakten in conflict na een fel debat over vermeende oproepen van de oppositie tot Amerikaanse militaire interventie tegen drugskartels. Het gevecht volgde op een discussie waarbij de oppositiepartijen, PRI en PAN, ervan werden beschuldigd voor de interventie te hebben gepleit. Dat ontkennen ze beiden. Het gaat om het plan van president Trump om meer te doen tegen de drugskartels, onder meer in Mexico, want hij heeft eerder opdracht gegeven om jacht te maken op drugskartels. En volgens de Mexicaanse president Sheinbaum was Mexico daarvan op de hoogte. Maar er zijn er wel afspraken gemaakt over hoe er moet worden gehandeld door de Amerikaanse onderzoekers. In ieder geval, binnen het parlement zijn er verschillende parlementariërs die er niet op zitten te wachten. En ook niet de schuld in de schoot geschoven willen krijgen dat zij erom gevraagd hebben. Dat was de oorzaak van deze vechtpartij. We houden het nieuws voor u in de gaten, zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Dat blijven we doen en morgen ook weer. Ik hoop dat u er dan weer bent. Tot ziens. Dag.